Goedemorgen. Goedemorgen. Vind jij je werk hier leuk? Ja, het werk is leuk en mijn collega's zijn aardig. Maar ik begrijp iets niet. Kun jij mij helpen? Ja, natuurlijk. Kijk, wat is dit? Dit is je loonstrook. Mijn baas zegt dat ik €1000 per maand verdien. Maar ik krijg €900. Ik begrijp het niet. Kijk, dit is €1000. Dat is je bruto salaris. Bruto? Ja, bruto. Bruto is het bedrag dat je met je baas hebt afgesproken. Dit lees je in je contract. Oké. Dit is €900. Dat is je netto salaris. Netto? Netto is het bedrag dat je op je rekening krijgt. Oké. Maar waarom is dat minder? Je betaalt belasting. Geld voor Nederland. En je betaalt geld voor jezelf. Voor later. Bijvoorbeeld als je ziek bent of als je geen werk meer hebt. Oh, fijn. Ik begrijp het. Maar als ik dit niet wil? Je kunt niet kiezen. Het moet. Oké. Nou, ik ga weer werken. Dag. Ik ook. Bedankt voor je hulp. Dag.